speeltuin. En ik ben van de glijbaan afgegaan. En ik heb pizza gegeten. Ik heb ijs gegeten. Ik ben laat naar bed gegaan. Ik heb cola op. Het gaat over twee broertjes die aan het opscheppen tegen elkaar zijn. Alleen de grotere, dus dat ben ik, die verzint alles. En Rowan, dat is mijn broertje, die vertelt eigenlijk gewoon een soort van de waarheid. Speeltuin. Ik ben gaan darten in de kroeg. Gewoon, dat is net gedaan, hè. Heb ik niet zelf gedaan. Dat darten, dat was... Ik gooide gewoon en ik gooide elke keer mis. En, nou ja, ja, mis. En toen gingen hun het proberen. Alleen je gooide ook steeds mis, dus dat ging niet helemaal. Ik weet niet wat ze toen hebben gedaan, maar... Toen ging het wel in de hoofd. Nablijven. Stoer, hoor. Ja, maar ik heb die even mee uitgevraagd. Ik ging vooral lachen als ik mijn broertje zie, want dat vind ik grappig. Want toen hoor je natuurlijk normaal helemaal niet. En hoor je zo'n muziekje erachter en dan zitten, ja. Dat vind ik heel erg grappig. Dat was allemaal gewoon alcoholvrij bier. Nee, ik had gewoon een blikje alcoholvrij bier hadden ze gedaan. En dan had ik gewoon dat ding dan voor gedeelte opgedronken en dan steeds weer. Alleen dat die glazen die waren gewoon door mensen die daar zaten waren die gewoon gebruikt en die werden gewoon neergezet en dan zo. Juffrouw zei ja toen ik er vroeg. We zijn naar het eten gegaan. Dat was gewoon een huis. Nou, mijn broertje wou bij de opnames waar hij eigenlijk de anderen zijn, dus vechten en zo. Ja, en toen zei die regisseuse, oké, dat is goed. Alleen toen ik en mijn moeder en volgens mij ook een paar andere mensen, die dachten van ja, maar dan klopt het wel, alleen als het niet zo leuk meer. Want het is juist grappig als zo'n klein kindje dat doet, naar de juffrouw toe gaat en zo. Oh, nou, ze houden vaak wel rekening met ons. Bijvoorbeeld, dan zeggen ze een scheldwoord. En dan zeggen ze bijvoorbeeld poep of zo. Ik heb de juffrouw gezoend. Ja, die tekst achter elkaar, want dat was één ding. En dan ging wat achter elkaar. En dat was best wel moeilijk, want het was de ene tekst vergeten en dan was soms weer de ander. En dan zei het ander weer een beetje fout. Jongens, eten! Oh ja, dat was mama. Jeetje, wat hebben jullie er weer een bende van gemaakt? Zal ik hem dan maar weer ophangen? Ik heb hem ook in de klas gezien en toen lag de hele klas lag ongeveer in een deuk. En ja. Ja, is het allemaal wel leuke reacties.